In een loods in Blijen staan de contouren van een replica van een wagon van het Dokkumer lokaaltje. Het is een project van Stichting Noord-Friese Lokaal Spoorwegmaatschappij. De wagon wordt net identiek, maar komt wel in de buurt van het origineel. Dat begint een beetje met een brainstorm sessie van nou dat is zo mooi wel. Ja, nou ja, dan ben ik nog zo enthousiast dat je ja zei. Dus op een gegeven moment, nou ja, doen we een gelegenheid dat we een broekje goederen wagon krijgen, een bakwagon, die hebben we stript en op dat onderstel bouwen we dus nou de wagon, zat hier nog zit. Ja. Het gaat natuurlijk een beetje om een sfeer het is natuurlijk de bouwtechniek, nevens 100 delen in is ook heel bord verloren. Je gaat een heel hoog machinepark en leven wel weer. Doe we het budget beperkt, het is nu nog steeds beperkt. Dus op een gegeven moment dan mag je gewoon zien hoe je met de middelen van nu een redelijke prijs een leuk project bouwen kan. Als de wagon klaar is, zal er op het plak van het oude station in Jelsum komen te staan. In Jelsum, daar is in de oorlog, daar het treinstation is een bom opvallen. De station staat er niet meer, maar het perceeltje waar het station opstaan had, fundering leidt direct naar. Nou, en daar wil we eerst we gewoon bij zetten. Nou, daar leidt ik een fietspaard leidt bij ons. Dus dat is een leuke optie. Nou, je had misschien wel wat vliegtuigspotters die je een paar euro weer de boezen wij praten kan. Om haar te verleiden, een kop koffie en een gevulde koek. Ja, zo gaan wij wel zien we daar een beetje omzet genereren kunnen. Ik wil ook zien dat we de wagon met de langste dijzen wat uit gaan kennen. En dat is 21 juni. Dus we zullen een gas gaan. Er moet er nog wel wat gebeuren volgens mij. Jawel, maar er is de overkant. De ruwbouw staat 4 in op rit. Nou, we zijn nu al we afwerkende fase, nog niet eerlijk. Maar op een gegeven moment, als we zo eens een keer 2 maanden 3 omspiekerie en verder, dan moet er later vorm beginnen te krijgen.